En doordat Sven Kramer dan in deze kleuren. Zond oorleer speelt het al in zijn holle de oerstap te meidsen naar de ploeg van Jacques. Dit was voor mij eigenlijk mijn ideale scenario. En dan kun je nog heel moeilijk in wannen om met verschillende partijen te gaan praten. Maar uiteindelijk moet je wel je hart volgen. En dat is denk ik het belangrijkste. Als sporter zie ik het Kramer een nieuwe uitdaging. De 1500 meter. Als ik ergens dan sta, wil ik winnen. Dus met de oude hier en de trainingsintensiteit en de trainingen en de hele ploeg daaromheen dat we natuurlijk bouwt voor de 410 kilometer en het allrounden. Ja, dit is iets meer een idealere situatie voor de 1500 meter. En waar ik mijn doelstelling voor de aankomende jaren leid. En ja, daar zal ik alles aan doen. Jacques had de ondervinding met het winnen van de Olympische 1500 meters. Ik denk dat er Sven skitterje litten ken. Je hebt nooit zekerheid op goud. Goud is heel moeilijk en de Olympische Spelen zijn lastige wedstrijden. Maar ik weet wel dat we mee kunnen laten knokken voor die eerste plek. We gaan voor de eerste plek en ik denk ook dat hij dat kan. Alleen, ja, garanties heb je nooit. Kramer verzint een soort geld bij zijn oude ploeg TVM. Die brand loyalty moet er inleveren. Uiteindelijk is het deelt net iets waarom ik deze sport bedoel. En dat is voor mij zeker net. Natuurlijk is het mooi en is het leuk, maar het is net het allerbelangrijkste. En Robert van der Wallen heeft zich heel het maken voor mijn komstjaren. En ik heb er een heel erg goed gevoel bij. En ja, ik ben meer dan dik tevreden. Wouter Oldeheuvel en Douwe de Vries kennen mij Kramer mee naar brand loyalty. Nou, Douwe de Vries die is natuurlijk onderdeel zeg maar, van het gebiedje allrounder wat we nu eigenlijk in de ploeg hebben. Maar die gaat ook zeker voor zijn eigen kansen. Ik vind Douwe de Vries een talent. Je ziet wat voor een vooruitgang die geboekt heeft, zeker op de 1500 meter ook. Hè? Want hij rijdt nu gewoon makkelijk 1,46 laag. En nou, ik denk dat hij nog wel eens kan gaan verrassen.